En dit is de K-route bij de expositie van De Straat, het Fries Museum. Voor het werk van José Witteveen. Het gaat maar goed met haar. Verleden jaar kocht het Fries Museum al 2 werken van haar aan. En nu had ze haar eigen expositie in De Straat. De Straat is een riege van tentoonstellings in de gang onder de Tweebaaksmarkt. Een initiatief om toch wat reuring te houden in het Fries Museum, dat in een opbouwfase zit op weg naar het nieuwe museum op het Zeiloon. En dit is alweer het 6e straatevenement in die riege. En dit zit er in de K-route. Paul Panhuizen krijgt de Gerrit Bennerprijs. Deze nieuwsgierige kunstenaar en alleskenner die in de jaren 60 directeur van Kunstacademie Vredeman de Vries. Jambi Atema groeide op in Budgemolen, had een Frieske huid en een Keniaanse mem. Maar haar eigen band Jambi maakt ze een mix van jazz, funk, soul en R&B. En José Witteveen dus, en Peri Iverlien hingen we haar ik ouders in de K-route. Maar haar werk hing het nou in het Fries Museum, dus het gaat maar goed met haar carrière. To get some fresh air, I burned a hole in my pocket. Without taking care, I lived on candy and chocolate. To my dad started to shout, all your teeth are falling out. De opening van José Witteveen is al een echt feestje. Wij gaan nou eens eerste onderwerp. De Gerrit Bennerprijs. Die wordt 1 keer in de 2 jaar Utrecht. En dit jaar is hij van Paul Panhuizen. In de jaren 60 werd hij directeur van de Academie Vredeman de Vries. En hij zorgde voor heel wat opspoor in de Frieske kunstwereld. Dat het allemaal zocht hem op in Eindhoven, want daar wen het de zo'n 20-jarige kunstenaar nou. We zitten in Eindhoven, in het huis waar ik woon, waar ik werk, waar ik ook veel van mijn kunst heb opgeslagen. En waar ik nog altijd dus met kunst bezig ben. Ik werk met beeld en geluid en bij voorkeur met die beide samen. Ik ben nu ongeveer 60 jaar kunstenaar. Een soort van compositie die komt hier in deze kleine versterkertjes, staat op mp3's. Er zijn kleine stukjes, fracties van pianomelodieën. En die pianomelodieën die zijn achter elkaar gezet op een mp3 met ruimte daartussen. En die worden over elkaar heen gespeeld en daardoor schuiven ze steeds. Dus je krijgt steeds nooit hetzelfde. Die wetaconische dingen die zijn een klein versterkertje en er zit een lampje in. Ik ben begonnen met schilderen. Ik heb natuurlijk getekend, zoals elke beeldkunstenaar. Ik heb zo ongeveer 270 snarenillustraties gemaakt op verschillende plekken overal in de wereld. Wat je in beeld kunt doen en wat ik tegenkom als aanleiding bij iets, dat doe ik. Ja. En wat ik in geluid kan doen, dat doe ik. In 1963 werd Panhuizen directeur van Kunstacademie Vredeman de Vries in Ljouwert. Hij pakt het likwas op een heel andere wijze aan als zijn voorgangers. Zo wil hij docenten aannemen die de studenten graag hebben willen. En ik ben daar 2 jaar gebleven. Het ene jaar ging dat zowel goed met mijn bestuur, maar ook vooral met de studenten. En het tweede jaar kreeg ik een andere voorzitter van dat bestuur. En die zag het helemaal niet zitten. Die wilde mij ook wel vertellen wat ik moest doen. En toen heb ik gezegd, als je dat wil, zo, want die wil dat doen zoals jij dat wilde, dan moet je dat maar doen, maar zonder mij. En toen ben ik weggegaan. Maar dat heeft tot gevolg gehad dat alle studenten van die academie weggegaan zijn. En op termijn heeft dat ertoe geleid dat die academie, wat ik heel jammer vind,
niet meer bestaat. Ik vond het een hele leuke school. Ik vond die studenten ook heel ijverig en betrokken. En eigenlijk vond ik Friesland een provincie die ik eigenlijk ideaal vond voor kunstenaars. Om zich de hele mentaliteit, om zich daar te ontwikkelen. Ja. Maar het heeft niet zo mogen zijn. Van dat moment af werd Paul Panhuisen de spil van de saneemde Bende van de Blauwe Hand. Een kunstenaarscollectief die tentoonstelling organiseert dat Eltsen Ien oer praat. Panhuisen had likwas nog heel iets zijn bedenkings over de affaire met de Vredeman de Vries Academie. Friesland wie nevens hem doet nog net klaar voor een kunstacademie. En het was een hele moeilijke situatie. Het was niet eenvoudig om in die provincie een kunstopleiding op te zetten die kon aansluiten bij wat er in de wereld allemaal gebeurde. Friesland was redelijk geïsoleerd, dat was ook zo. We zijn hier in het museum De Pont in Tilburg. En daar worden mijn werken, die gebaseerd zijn op sudokus, getoond in de projectzaal. En er is gelijktijdig een andere tentoonstelling van Ai Weiwei. Daar komen zeer veel mensen op af, jazeker. En daar profiteert u natuurlijk weer van. Misschien, ja. Misschien profiteert hij ook van mij, ik weet het niet. Nou, deze werken zijn allemaal gebaseerd op sudokus. De ene sudoku bepaalt de vormen, de andere bepaalt de kleuren. En dan heb ik daarna geluid, opname, composities gemaakt. Daar zit diezelfde serie getallen, is gebaseerd op kleine stukjes pianomuziek die ik opgenomen heb en waaruit die compositie is opgebouwd. Dit is de visuele compositie en daarboven is dan de auditieve compositie. Nog voor de simmer krijgt Panhuisen de Gerrit Benneprijs uitreikt. Wanneer, dat is nog net bekend. Dat er eer nog weer eens in verband gebracht worden zo met Friesland, hier de kunstenaar niet dacht. Ik dacht toen, ik kom nooit meer op een of andere manier in Friesland terug. Daar heb ik het nu ook, ja, van de ene kant goed willen doen, maar ook verbruikt. Voelt dat dan nou als een soort rechtvaardiging? Nou, niet direct als een rechtvaardiging, maar het is natuurlijk wel plezierig. Het is ook wel plezierig dat je merkt dat er toch mensen zijn in Friesland die moeten denken dat het belangrijk was dat het indertijd is gebeurd. En dat gevoel, dat is heel positief. Wat voor plannen heeft u nog? Nou, ik ga gewoon door waarmee ik bezig ben. Dat is waar ik eigenlijk voor leef. Ik maak het om mijzelf te ontwikkelen. En dat is heel merkwaardig met kunst. Ik ben nu 77 en ik ben nog steeds mij aan het ontwikkelen. Ik krijg nog steeds dingen die ik tegenkom waar ik van denk, oh, dat wist ik nog niet, dat heb ik nog niet zo gezien. En dat is heel boeiend. Boeten The Voice of Holland is er natuurlijk gewoon omraak jong talent. Njambi Atema die had een conservatoriumschool te stemmen en ze had een eigen band. Ze groeide op in Budgemolen, ze had een Frieske hart en haar mem komt uit Kenia. En met haar band maakt ze een mix van soul, jazz, funk en R&B. Hoi, dag, technicus. Oké. Ja, het is ergens anders het liefst. Let me tell you about the way I live my life, making my music. De
muzikanten van de band komen alle jaar uit het midden van het land. Ze binnen voor het radioprogramma Noorderwien in de studio van Omroep Friesland. Jambi Atema wen het nou in Utrecht, maar ze is opgegroeid in Bitgemolen. Daar liggen haar muzikale roots. Nou, dit is het. Dit is het huis waar ik opgegroeid ben. In Bitgemolen. En hier ben ik binnen, al mijn broertjes ben hier binnen. En we zijn hier al hier opgegroeid. En hier heb ik nog een hier wennen. De man daarachter is belangrijk. Hoort Atema in garage en doet hij op safari in Kenia gong waar te verelen. Njambis huid en men binnen nou uit elkaar en wen je net meer in Bitgemolen. Dus komen haar omke en tante uit het dorp even deel om herinnerings op te hellen in het oudershuis dat nou haar neef wennet. Nou, dit is een foto van mijn mam in Kenia. Correct voordat ze hier kwam, volgens mij. Of misschien wie ze even waarom op vakantie. En hier maar de Lietse Kuria, mijn jongste broerke en Bouke. Dat is een foto op Schiphol maken. Mijn mam hier altijd radio aan, ze draaide altijd platen. Als ik waarom kwam uit van school om 11 uur, dan wie het een kopje thee, een paar koekjes en mijn mam in de kamer zitten. Mam die de boekhouding en hier de hele dag radio aan. En dan mij zongen. En had ik een mooi versje met 10 op een cassettebandje en dan kook ik het jongens met mijn huiswerk, kook ik daar op mijn kamer draaien. Zij kocht haar allereerste LP bij Omke Dieter en tante Akke bij het winkeltje, hier het Sinoer in Engelenmerdiek. En nou, ze weer nog maar correct een week in Nederland toen zij haar eerste plaat kocht. Ja, er moest muziek wezen. En toen kwamen ze weer. Ja. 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 Kun je je dat nog herinneren? Nou, nee, eigenlijk net direct. Maar ja, ze was hier helemaal alleenig, helemaal in de vreemde. En ze won natuurlijk wel een beetje wat van haarzelf had. Hè? En dat probeerden ze dus te vinden. En wij hier toen destijds een platenbar. En allerhande verschillende soorten muziek. En nou, dat vonden ze zo nou en dan dus wel wat uit. Every time we fight, you got to talk about my family. Just to slap me in the face whenever we disagree. Can we handle a lot to grown-ups? So don't act like a child. Well, my dad is to me, so my mom is to you. So watch out what you do. You don't want me to ride this, you don't want me to tell. It's not always heaven, no, sometimes it's even hell. Living together is hard to do, can even make you cry. Nobody's the same, so who's to blame? We are because we try, and when you hold me, and we're making up, I know for sure we're never breaking up. Cause all the bad between us can take away the good. I'm in this everlasting kind of mood. De meeste inspiratie heb ik denk ik wel van Whitney Houston. Zij, nou, toen ik haar stem hoorde en toen ik van mijn mem mijn eerste cassettebandje kreeg van het album Whitney, nou, die heb ik helemaal gries draait. En ik wil gewoon correct als haar wezen. Nou kom ik dan natuurlijk een beetje op waarom, want ze is er nou al net meer. Maar ik wil een zangeres wezen, ik wil meestal een rekje met mijn stem en met de teksten. En ik wil precies als haar wezen. Over Jambi als zangeres, ja, ze heeft een waanzinnige mooie stem. Echt een heel warm, soulvol geluid. En nou, dat is ook toevallig ook dan iets waar ik zelf heel veel van hou. Dus ik zeg maar, mijn roots liggen in de jazz ook. Maar soul vind ik ook hele mooie muziek. En dat combineert ook in mijn muziek. Dat kun je ook wel, waarschijnlijk wel gehoord. Dat heb je waarschijnlijk wel gehoord. Ja, en zij is daar natuurlijk de perfecte persoon voor om dat te zingen. Net als haar Keniaanse roots en haar Friese roots. Het is niet zo dat ze dat heel opvallend... Jambi is gewoon Jambi, zo is het. Then we have our own kind of happiness. Not very common, but it is what it is. We say what's on our mind, and not always that kind. What you saw was like this, but when it is, it's perfect harmony.
Ik heb nog net zo vaak gehoord van je band. Nee, dat kan kloppen. Wij zijn als Changes hebben in de buurt van Utrecht en Amersfoort-Soest hebben wij wel een naam maken. En als wij zeggen, nou, we hieten daarvoor Changes, maar we hieten ook Jambi. Dan zeggen ze meestal, oh ja, die ken ik nog wel en hartstikke leuk en kom maar spelen. Dus ja, Jambi dat bestaat eigenlijk pas, nou, het zult wel eens 6 maanden of zo, om en nabij. Maar ja, we hebben gewoon heel veel vertrouwen in. Maar voordat ik naar Utrecht ga ik nog even naar Bakkerij Friso voor de lekkerste oranjekoek in een vraat. Nou, je zei, hoe bevalt die happening die? Ja, ik vind het heel mooi. Ja. Wat zeggen ze mensen zien die over die werk? Nou ja, het zijn al jaren hele positieve berichten. Ja. Nou, het is best fijn op die 30ste dat die werk in het Fries Museum hangt. Net gek? Nee. En het museum heeft 2 werken aangekocht van dat traaienlook. Ja, klopt. Maar welke van die 2 van die traaien ben je nou aangekocht? Mijzelf, dus het Famke. Ja, de Jeanne d'Arc. Ja. En Michael Jackson en de Danse Macabre. En wist dan waarom ze die 2 keer hebben en net Barack Obama? Nou, wat ik geleerd heb, maar dat heb ik via de galeriehost geleerd, is dat ze die 2 voel de conservator het meest voor. Dus die 2 worden halen. Ja. En hij is net zo, nou ja, sorry mensen, ze jaren alle 3 bij elkaar, je met z'n alle 3 dan nemen? Nee, dat net. Nee. Maar ik vind het zelf net spietig, maar dat is meer dan spietig voor hun eigenlijk. Ja. Zijstik. Hey, al die mensen hierachter, ben het dan al je vrienden vandaag? Nee, ik ken een aantal mensen, ik ken de helft ongeveer en hoor de helft net. Ja. Evert van den Berg, die is bij de Delwest. Het maar die praten over die werk, zullen we daar even naar zien? Ja. Nou, dat doen we. Voordat ik met de iconen begon, was ik heel erg bezig met hedendaagse situaties, tafereelen, waarin ik bisselijke elementen herken. Of andersom, dat menselijke kenmerken trouwen, dus de antropomorfe figuren. Daarna ben ik begonnen met iconen, omdat ik juist iets oors wil doen. Ik wil juist de heiligheid van de normale mens deel zetten. En dat is begonnen met een 21e eeuws icoon, een drieluik maatje van Obama, met het lichaam van Paus Sixtus uit de middeleeuwen. En daarna is het Famke, dat ben ik, het ego, met het lichaam van Jeanne d'Arc, ik uit de middeleeuwen. En de derde wie de deer, Michael Jackson, met het lichaam van de Danse Macabre, ik uit de middeleeuwen. Dus dat wie mijn eerste trijen-luik. En daarna heb ik al je meesken om je heen. Dus eigenlijk de gewone meesk, voor mij de gewone meesk om je heen. Een aantal meesken vregen of ik van hun een icoon mag maken. Het is de eerste druk. En de eerste druk is altijd een beetje net helemaal goed. Dus er zitten wat kraskers. Dat is wel eerlijk. En wat stipjes. Leuke stipjes onder de egen. Ja. Waarom haast dit? Om dezelfde reden waarom jouw blouse kon helemaal streepjes denken. Alsjeblieft. Ik ken de verhaal zien
als nou, dit is het, zeg maar. En ik vind het mooi om soms, wat ik maar die bisten heb bijvoorbeeld, om soms meestal een bisselijke kenmerken te jan en dat ik te sjen, bij wijze van spreken, een soort van fantasie. Vind ik het ook mooi om een soort van magie aan het dagelijkse te geven, of een soort van iets overstijgends. Dus ik wil eigenlijk de meest deel zetten van dat stukje wat correct net vast te pakken is. Ik kom uit een natuurgebied, uit Friesland, en daar zit ik op een basisschool. Werd alles nog een beetje, werd ik me heel gauw verveelde. En het werd toch ik al heel gauw fantaseerde over hoe het de koers zou kunnen wezen. En eigenlijk begon het doel dat mijn leraar een beetje beestachtig was. En ik ben net gelovig opvoeden, maar dat we een gereformeerde basisschool. En als er dan uit de Bijbel voorleest waard, dan zeg ik die verhaal niet voor me. Dan maak ik het in mijn hol ook mooier dan dat het eigenlijk wie. Hoe zit het kamer in het museum? Nou, ik wist dat ik me kon aanmelden voor de stritten. Dat is speciaal voor mensen die zich jong talent vielen. Of voor mensen die nog net heel erg op het podium staan hebben. Waar nog net een heel soort aandacht voor West is. Wat vooral voor mij heel goed is dat ik eigenlijk voor het eerst een grote solo tentoonstelling heb. Wij krijgen heel veel inzendingen van mensen uit Friesland. Iedereen is uitgenodigd om in te zenden die maar denkt dat hij vernieuwend, interessant, spannend werk maakt. Zij is het geworden met een hele mooie inzending van net nieuw werk. Zoals we kunnen zien, deels zijn het Friese landschappen die zij op haar hele eigen manier in etsen giet en in hele mooie kleuren weergeeft. Het is heel bijzonder werk. Dit binnen de 21e eeuwse iconen. Dus de paus, het famke en de deer. En dan kom je eerst daar gewoon bij de iconen die ik maken heb van een persoon in mijn omjouwing. Dus die ik nou deel zetten ha als heiligen. Hier komen we aan bij een liedstrijeluik. Dit is eigenlijk de voorrinner van het Grutte trijeluik van de heiligen. Dit is ik het paus, het famke en de deer weer. En daar stopt het. Dit is een van mijn nieuwste werken. Dit is het waar. Dit is een twaalhoek. Wat bijzonder hieraan is dat het een hele grote meerkleurendruk is. Dit werk, deze trijeluik, is van het tweeënlijn toe doel. Deze prijs maar won in de Biennale voor jong talent. Dit ben de chemische landschap. Ja. Het zou kunnen dat zodra het naast dichtgiet dat het atelier hier ik fut zou moeten. Het zou verschrikkelijk wezen als het je fut moet. Wat betekent dat voor jou? Voor mij persoonlijk betekent het dat ik moet verhuizen. Dus uit Friesland waai. Uit Friesland waai? Sowieso uit Friesland waai. Ja, want ik ben hier afhankelijk van dit plak. Ik werk hier 6 dagen in de week. En dan ben ik genoodzaakt om naar een plak te gaan, naar een stad te gaan, wat een grafisch atelier is. Het is een liefdesdrama. Het is een behoorlijk drama, ja. Als het echt zo vier komt dat wij hieruit moeten, dan zullen we ze net zo maar eruit laten zetten. Wat dan? Nou ja, dan lezen we desnoods onze matrasjes hier deel, maar we laten ze net uitzetten. En als het zo vier komt en het moet wel, ja, dan zal ik en misschien nog een aantal orenkunstners genoodzaakt wezen om Friesland te verlaten. Maar het is al beslikt? Nee, nog net. Nee? Nee, we hopen dat we hier kunnen blijven. Waar hing dat van aan? Dat hing het ervan af wat de gemeente er maar besluit van. How should I know, boy? Do you have any? José die feest nog wel even terug in het Fries Museum. We hebben daarna je weekend weer. Maar onder andere de Frieske status.
Er komt een glossy van die Frieske laanhuizen. Want exploitatie en onderhoud van het cultureel erfgoed, dat is nog net zo eenvoudig. Dat en andere dingen. Na je weekend in de kaart.